Alors, bon, en deux mots, on a continué effectivement à faire des recherches essentiellement sur la question des jeunes vulnérables qui sont pris en charge par l'aide sociale et ce genre de choses. Et donc la question sur laquelle on a vraiment travaillé, c'est essentiellement cette question de la combinaison des questions de justice et des questions de démocratie. Si on ne prend que la justice, les gens sont des récepteurs passifs des prestations sociales et donc il manque le côté acteur, le côté démocratie. Si on ne prend que la démocratie, le risque c'est qu'il y ait des injustices sociales qui perdurent parce que le fait de délibérer, c'est pas forcément quelque chose qui va permettre de résoudre les injustices sociales. Donc essayer de voir comment on peut connecter les deux en ayant en tête deux, trois idées. Et ce que disait Ingrid nous apparaît comme étant important, à savoir que l'approche par les capacités, c'est une approche effectivement qui est incomplète, donc qui peut donner lieu à différentes interprétations, et donc que le fait d'aller dans un sens plutôt que dans un autre ne découle pas de la logique scientifique de l'approche, mais plutôt d'une lutte des idées, si on veut bien. Et je crois que nous, chercheurs, en tout cas moi c'est comme ça que j'accepte de concevoir mon rôle, on fait partie de cette lutte-là, et donc on a aussi un point de vue à défendre et des points de vue, des positions à défendre dans ce cadre-là. Une deuxième chose qui m'apparaît très importante, c'est un des éléments qu'on trouvait dans la conclusion du livre de Sen, Develop Modest Freedom en 1999, c'est que la responsabilité, il n'y a pas d'opposition entre responsabilité sociale et responsabilité individuelle, mais la responsabilité sociale, donc l'action de l'État, si on veut bien, ou l'action publique, mais pas seulement de l'État, est conçue comme étant une condition de la mise en place d'une véritable responsabilité individuelle. L'individu ne peut pas être responsable par lui-même, mais s'il peut s'appuyer sur un certain nombre de supports. Oui, j'imagine qu'elles doivent être en train de ramer. Donc, je m'en excuse, pardon. Donc, la responsabilité, il n'y a pas d'incompatibilité entre responsabilité collective et individuelle, mais il y a, on va dire, la responsabilité collective qui est une condition de la responsabilité individuelle. Et donc, on a essayé de travailler un petit peu de manière concrète sur tout ça par rapport à la question des jeunes défavorisés, et notamment par rapport à la question de la mise en place de cette notion de capability for voice. Concrètement, quelles sont les conditions qui permettent d'aller dans ce sens-là, de développer cette capability for voice. Et on a essayé d'identifier un certain nombre de conditions par rapport à ça. Donc Jean Demac a parlé de la capacité d'argumentation, de défendre ses idées, etc. C'est les ressources qu'on peut appeler argumentatives ou cognitives, si vous voulez. Mais il y a aussi évidemment très importantes les ressources politiques. Ça veut dire dans quelle mesure les gens arrivent à pousser leur point de vue sur la scène politique et à faire en sorte qu'ils soient pris en compte. Ça passe souvent par le fait de bâtir des coalitions ou de passer par la construction de collectifs. Je suis reparti, je suis désolé. Bon. Et donc, des ressources politiques, il y a la question des entitlements. Il y a un point qui est très important aussi, c'est qu'est-ce qu'on doit entendre par entitlements ? Est-ce que ce sont des droits substantiels qui donnent droit simplement à des prestations financières ou à des choses comme ça, ou ce qu'on appelle dans nos projets des droits procéduraux ? Ça veut dire le droit d'une personne de participer effectivement à un processus de décision. Pas simplement d'être consulté formellement, mais d'avoir un poids effectif dans un processus de décision. Et puis aussi la question qui nous apparaissait comme étant très importante, c'est que si on insiste beaucoup sur la délibération, sur la participation, sur toutes ces choses-là, il y a quand même un risque de créer de nouvelles inégalités. C'est-à-dire, ceux qui arrivent à le faire, parfait, ils vont s'en sortir magnifiquement. Et puis ceux qui n'arrivent pas à le faire, ils vont rester un petit peu sur le bord de la route. Et du coup, la délibération risque de ne pas être une possibilité pour les gens de défendre leur point de vue, mais une obligation. Et là, on retomberait dans une forme qui serait peut-être pas du workfare, mais du deliberate faire, si on veut bien, c'est-à-dire une obligation de délibérer qui donc, en termes de capacité, poserait évidemment problème. Donc on a identifié un certain nombre de conditions comme ça qui nous apparaissent comme étant importantes pour voir comment concilier la question de la démocratie, de la participation, de la délibération, etc., avec la question de la justice, de la réduction des inégalités, que ce soit dans le sens de l'égalité, de la suffisance, des seuils, ou je ne sais quoi, tels qu'ils ont été évoqués par Ingrid Roberts. Donc voilà, en quelques mots, je m'arrête là. Oui, je crois que personne n'écoutait avec les écouteurs, enfin si, avec un monsieur, excusez-moi. Et on connaît Jean-Michel, il est toujours un TGV. Il vient de la Suisse, donc c'est pour cela. Peut-être qu'il n'a pas beaucoup de temps. Il connaît le temps là-bas. Il connaît le temps avec...
approach. Christel Driessen, jij hebt een van de laatste bijdragen, maar je was eigenlijk ook al gezegd van, je bent eigenlijk aan het begin van heel dit proces van de capability approach gestaan, voor ons dan toch. Je hebt in het boek zelf nagegaan over van wat betekent dit nu naar armoede toe? Omdat voor jou ook een eerste kennismaking was eigenlijk met die ideeën van Sen. En de vraag is nu, wat heb je dat sindsdien? Heb je daar verder rond nagedacht, verder rond ontwikkeld? Of hoe gebruik je nu die capability approach in jouw werkwijze? Ik denk dat je toch best naar hier ook komt. Het is jammer dat het zo moet gebeuren. Ja, wat ik heb voorbereid is vooral van wat doet Vlaanderen met de capability approach in de armoedebestrijding. Hè? En ik ben eigenlijk vooral gaan kijken van de dingen die ik gevonden had rond vernieuwende, onbekende inzichten in armoede en de verfrissende kijk die Sen brengt. Doen we daar iets mee in Vlaanderen? En het is eigenlijk voor het eerst dat ik een vrij pessimistisch verhaal breng. Van Christel, van Bindkracht en de krachtgerichte kijk is eigenlijk vandaag niet meer zo optimistisch over armoedebestrijding. Ik vind nog altijd dat Sen, wat Ingrid ook zegt, ongelooflijk mooie waarden brengt en een heel mooi evaluatiekader brengt voor armoedebestrijding. Zijn koppeling van armoede aan onvrijheid, zijn koppeling van gebrek aan mensenrechten en mogelijkheden, die focus op levenskwaliteit en welzijn, de focus op de mogelijkheid om deel te nemen aan de maatschappij, vind ik eigenlijk heel sterk. En wat ik in Vlaanderen dan wel zie, is dat we die structurele visie op armoede blijven hanteren, dat we ook meer en meer zeggen van we mogen niet enkel naar een probleemgerichte kijk, maar we moeten die krachtgerichte kijk naar voren brengen. In de zorg voor personen met een handicap zie ik dat daar de term levenskwaliteit naar boven komt. Daar gaat mijn werken aan meer levenskwaliteit. Maar als ik kijk naar, als men het heeft over mensen in armoede, dan blijkt dat geen evident discours om het daarover te hebben. Wat ik ook heel mooi vind aan Sen is dat hij de focus legt op gedwongen deprivatie. En wij gebruiken heel sterk het empowerment paradigma. En dan zeggen we van dat belang van greep te hebben op je eigen leven, eigen keuzes kunnen maken, is eigenlijk wel heel belangrijk. Wat ik bij Sen ook gevonden had, was die multidimensionele aard van armoede die hij ziet. Hij zegt van armoede heeft te maken met objectieve en met subjectieve indicatoren. In Vlaanderen spreken wij over de buitenkant en de binnenkant van armoede. Maar ik vind dat we te weinig aandacht ook hebben voor dat aspect van vrijheid. En dat geraakt helemaal ondergesneeuwd onder het plichtendiscours van vandaag. En we staan te weinig stil bij het gebrek aan mogelijkheden, het gebrek aan de structurele beperkingen waar dat mensen in armoede mee zitten. De diepe kwetsuren van mensen die hen kunnen beletten om stappen vooruit te zetten. En ik vind van we blijven te veel oordelen op de buitenkant van mensen. Sen pleit ook heel sterk voor diversiteit tussen mensen. Hij bedoelt dan vooral van je hebt mensen met meer en minder behoeften. Bij ons zie ik dat we ook meer en meer aandacht gaan hebben voor diversiteit tussen mensen. Maar daar zit een heel groot gevaar in hoe dat wij er naar kijken. Ik zie dat er meer en meer een opdeling gemaakt wordt tussen groepen met meer en groepen met minder rechten. Illegale zonder burgerrechten. In Antwerpen migranten in een vreemdelingenregister die minder recht hebben op OCMW-steun bijvoorbeeld. Als ik dan kijk van wat doen we eraan, visie op armoedebestrijding, dan las ik bij Sen van mensen bevrijden uit armoede is een fundamenteel recht. Mensen moeten het recht hebben op het maken van persoonlijke keuzes, de mogelijkheid hebben om rechten te verzilveren. Ook daar vraag ik mij af, is daar voldoende aandacht voor? Mag en kan dit nog wel? We leggen meer en meer de nadruk op die persoonlijke verantwoordelijkheid, maar het maken van persoonlijke keuzes, daar hebben we het toch wel lastig mee. Zeker als maatschappelijk kwetsbare mensen dat zouden vragen. We zien dat de overheid
meer en meer invult wat mensen nodig hebben, wat maatschappelijk kwetsbaren nodig hebben. En armoedebestrijding wordt dan vertaald naar opvoedingsondersteuning, naar doorstroming naar reguliere verenigingsleven, naar snelle uitstroom en korte duur van begeleidingen in de welzijnszorg. Maar mijn vraag is dan, blijft er voldoende ruimte voor een begeleiding op maat van wat mensen echt nodig hebben? Als je dan ruimer gaat kijken naar de rechtvaardige maatschappij die mensen vermogens geeft om hun leven zo goed mogelijk in te richten, zegt Sen, dan vraag ik mij af van, hoe zit het met ons onderwijs vandaag? Blijft dat voldoende toegankelijk en kwaliteitsvol? Of blijven we steeds meer kinderen doorverwijzen naar buitengewoon onderwijs? En blijven we concentratiescholen houden in de steden? Staan we toe dat sociale ongelijkheid vergroot, waardoor dat sociale problemen toenemen? Wilkinson heeft daar een heel mooi boek over geschreven, The Spirit Level, en hij toont aan dat hoe groter sociale ongelijkheid is in een land, hoe meer sociale problemen dat je ook krijgt in dat land. En die sociale problemen die lijken we dan te gaan criminaliseren. Ook Wacan is in Vlaanderen geweest en hij toont dat eigenlijk heel mooi aan in Engeland, in Amerika en in Frankrijk, hoe dat we sociale problemen gaan criminaliseren. Zijn analyse is dat we eigenlijk zeggen van het neoliberalisme zorgt voor een globalisering van de economie. De overheid heeft nog zo weinig impact op die globalisering van die economie en gaat zich dan concentreren op ordehaving en op overlastbestrijding. En onze antwoorden dan op armoede zijn, we maken gasboetes, we gaan gevangenissen bijbouwen en kijken naar Arcelor en Fort Genk. Ik denk van, we zien die globalisering bij ons ook heel sterk gebeuren. Sen zegt ook, een gebrek aan publieke diensten en welzijnszorg, aan gezondheidszorg en onderwijs zorgt voor beperkingen in vrijheid om deel te nemen aan sociale, politieke en economisch leven. Maar kan onze overheid vandaag, of wil onze overheid voldoende investeren in integratiekansen? Ik zie in Antwerpen grote wachtlijsten voor cursussen Nederlands, terwijl het Nederlands als voorwaarde voor heel wat welzijnsvoorzieningen wordt opgelegd. Men zegt meer van leefloon, voorwaarden daarvoor. Naast de federale voorwaarden is Nederlands kennen. Voorwaarden voor sociale huisvesting is Nederlands kennen. En als we dan geen toegankelijke cursussen Nederlands hebben en als we die zo kort houden zodat mensen er niet in slagen om het niveau van Nederlands te halen, dan denk ik dat we niet goed bezig zijn. Hebben we wel voldoende kwaliteitsvolle arbeidsplaatsen voor laaggescholden in een globaliserende wereld? Kunnen we migranten zien als burgers die ook een bijdrage willen en kunnen leveren aan onze samenleving? Ik zag een heel mooie interventie op ter zake van Tariq Ramadan, die zegt van blijf naast cultuurverschillen ook sociaal-economische achterstelling zien. In ons land zijn de armoedecijfers bij mensen van andere etnische afkomst schrikbarend hoog. Dus als de werkloosheid bij migrantenjongeren zo hoog is, als we nu een generatie laten opgroeien zonder toekomstperspectief, als we steeds meer kinderen laten opgroeien in stressvolle armoedesituaties, waardoor ze beduidend minder ontwikkelingskansen krijgen, als vele mensen met een sociaal minimum moeten leven onder de armoedegrens en de minimumbudgetnorm niet wenswaardig is om van te leven, als Europa nog steeds meer druk gaat leggen op overheden om ook in uitgaven te besparen en zien we de herverdeling dalen en zien we sociale ongelijkheid toenemen, dan zien we dat men steeds meer de maatschappelijk kwetsbaren gaat viseren en het individueel schuldmodel heel sterk opkomt. En wat hebben we dan nodig? Ik denk van eigenlijk twee grote pijlers. Dat is de eerste pijler die ik zie en wat we veel te weinig doen, is het belang van een indirect armoedebeleid erkennen. Van inzetten op herverdeling, op behoud van sociale zekerheid. Wat Ingrid ook heel mooi zegt, dat aan armoedebestrijding moet meer zijn. Het gaat om sociale ongelijkheid. Ik denk, het direct armoedebeleid van de Vlaamse regering vandaag werkt niet. We maken superdikke rapporten met allemaal technische instrumentjes. We hebben het compleet gebureaucratiseerd. We investeren er niet in. En we zijn er zogezegd
mee bezig, want we hebben het in dit rapport geschreven, maar er gebeurt eigenlijk niets. Participatie van mensen in armoede is veel meer een schijnparticipatie dan effectief aan armoedebestrijding werken. Ik zie kleine projectmatige financiering opkomen. Hè. Men gaat werken aan kinderarmoede en men maakt tal van projectjes die voor 1 jaar €50.000 krijgen. En dan zie je innovatieve experimenten ontstaan die goed zijn en na een jaar stoppen ze er weer mee. Dus dat is mijn eerste punt van die herverdeling is ontzettend belangrijk. Niet alleen inzetten op een direct armoedebeleid, maar op een indirect armoedebeleid. Tweede punt, ik zie toch nog lichtpuntjes. Ik zie lichtpuntjes in vormen van sociale innovatie op lokaal niveau. En het jaarboek Armoede en Sociale Uitsluiting ging daar dit jaar ook over. Hè. Zij zeggen van, kijk eens, in tijden van crisis zie je steeds meer individuen en middenveldorganisaties kleine initiatieven ontwikkelen, bottom-up, vanuit de inzet van vrijwilligers, waar dat je andere vormen van omgaan met elkaar ziet. Van meer gelijkwaardigheid, meer solidariteit en onderlinge steun. En daar doe ik wel onderzoek over. Van wat zijn nu krachtgerichte methoden van vrijwilligers die samen met kwetsbare mensen aan de slag gaan. Ik heb onderzoek gedaan naar wat zijn de mogelijkheden, activerende mogelijkheden, participatieve mogelijkheden van voedselhulp. Voedselhulp waar je van denkt in eerste instantie van dat is super caritatief. Dan zeggen we nee, er gebeurt van alles in Vlaanderen, in België. Van sociale kruideniers, waar dat voedselhulp gekoppeld wordt aan sociale economie, waar vrijwilligers uit verschillende lagen van de bevolking elkaar ontmoeten, gaan samenwerken, waar doelgroepmedewerkers, mensen die zelf voedselhulp nodig hebben, zich toch kunnen inzetten, andere rollen kunnen krijgen, waar dat je een mix krijgt en een andere vorm van sociale cohesie. Ik zie de opening van een wijkgezondheidscentrum in Lier, wat vandaag of morgen plaatsvindt, denk ik, waar heel geëngageerde mensen financiën hebben bijeengesprokkeld om dit te kunnen waarmaken. Dat zijn organisaties die de zorg voor basisbehoeften koppelen aan vormen van ontmoeting, om maatschappelijk kwetsbare mensen uit hun isolement te halen, die gekoppeld worden aan het toegankelijk maken van rechten. Dus op lokaal niveau zie ik nieuwe modellen ontstaan, zie ik modellen die internationaal uitgeprobeerd zijn, ook vertaald worden naar de eigen Vlaamse context. En ik denk van, die dingen moeten we zien. Daar moeten we op inzetten. Die dingen, daar moeten we over uitwisselen. Daar rond moeten we samenwerken, want dat is wat we heel hard nodig hebben, denk ik. Dus ik blijf van Sam. Ik blijf zijn kader vooral zien als een raamwerk voor beleidsevaluatie en effectmeting ook. En ik denk van, het zijn een aantal voorwaarden die we constant voor het oog kunnen houden. Van, als we initiatieven nemen en er gebeuren initiatieven, wordt de capaciteitenset van mensen uitgebreid, wordt de vrijheidsmarge vergroot, doen we vermogensbronnen toenemen. Is dit een weg naar duurzame integratie voor mensen? Heeft het effecten op hun gezondheid, vrije tijdsbesteding, sociale contacten en gezinsleven? Ook die manier om via dialoog over onrechtvaardigheden tot sociale verandering te komen, daar geloof ik wel in en daar wil ik met jullie voor gaan. Dat was mijn bijdrage. Dankjewel. Je hebt terug weer het accent gelegd op armoedebestrijding, van waar we eigenlijk ook vertrokken zijn. Ik denk dat het ook weer een heel moedig verhaal is dat hier praat is. Monsieur Jean-Luc Dubois, vous avez travaillé, vous avez fait un rapport sur votre travail à Côte d'Ivoire. Vous avez fait quelque chose sur l'économie solidaire. Mais pour le lien avec la pauvreté, c'est peut-être plus facile de parler maintenant sur ce que vous avez fait en Côte d'Ivoire et surtout sur l'idée de résilience dans ce pays. Peut-être, si ça va. Non, ça ne marche pas. Oui, en fait, j'espère que ça marche bien.
En fait, donc on trouvera dans les deux papiers, il y a un premier papier sur la résilience en Côte d'Ivoire et le deuxième sur l'économie sociale et solidaire. Le premier papier vient du fait que on a créé une équipe mixte internationale qui comprend des Ivoiriens, Malgaches, Maliens et Sénégalais pour travailler sur ces problèmes de résilience globalement. C'est-à-dire que la résilience, c'est défini un peu comme la capacité d'une personne, d'un groupe social, d'un système, un écosystème, à être capable de rebondir, de renaître, de recréer quelque chose après un choc, un traumatisme qui a détruit ce système ou qui a abîmé une partie de son intégrité. Voilà. Et alors, la Côte d'Ivoire est sortie d'une presque guerre civile. Maintenant, il y a le Mali, maintenant, il y a aussi le Madagascar. Bon, c'est tous des pays qui sont maintenant dans certaines difficultés avec des risques de conflits internes. Et donc, il faut voir quelle est la capacité des gens à rebondir. Et donc, on passe à ce moment-là d'un courant d'économie. On essaie de travailler sur la résilience sociale, alors qu'il existe une résilience psychosociologique individuelle, comme Boris Cyrulnik par exemple, et puis il existe la résilience des systèmes, des écosystèmes. Voilà. Et donc toute l'année, avec ces équipes-là, on a mis au point des manières de mesurer à travers des groupes de parole par les gens qui ont été atteints par la guerre, ou bien à définir des indicateurs pour, par exemple, le système bancaire ou pour les relations sociales, pour voir comment les gens arrivaient à surmonter la crise. Et donc, c'est une application un peu de l'approche des capabilités au sens du comportement des populations qui sortent de conflits et de la guerre. Le deuxième papier qui est dedans est sur l'économie sociale et solidaire. Et là, ça rejoint beaucoup de ce qu'a présenté Jean ou Ingrid sur le fait qu'on peut dire que pour l'économie sociale et solidaire, on distingue entre l'économie sociale, qui étaient les coopératives ouvrières, plus de consommation, les mutuelles, les fondations, et l'économie solidaire, qui est plutôt tous ces mouvements qui se mettent en place pour aussi, avec une idée de résoudre des grands problèmes de la planète, comme les aspects écologiques ou sociaux. Et à ce moment-là, on pense que le cadre des capacités permet d'articuler théoriquement toute cette dynamique qui existe. Mais on montre à ce moment-là qu'il y a des limites dans l'approche des capacités, notamment sur l'aspect collectif, passage de l'individuel au collectif, qui est possible si on admet l'idée d'agencéité collective ou de capacité collective, que face à l'amélioration de la liberté des gens, il y a une responsabilité qui existe. Et quand je parle de responsabilité personnelle, c'est pas le même sens que a défini Ingrid. Je m'inspire des travaux de la phénoménologie et de penseurs comme Lévinas, Jonas ou Ricoeur, dans lequel un individu est responsable de l'autre. Des parents sont responsables des enfants. Et dans l'économie solidaire, on est responsable de ceux qui sont plus pauvres ou plus vulnérables. Et donc cette responsabilité, elle est amusante parce qu'elle n'est pas poussée, elle est vécue par tous les organismes de l'économie solidaire, mais elle n'est pas théorisée ni reconnue. Et on trouve normal qu'une personne comme Gérard Depardieu vienne s'installer. Il a payé 114 millions d'impôts. Il lui reste 175 millions dans sa fortune. Et il a été pendant des années intermittent du spectacle avec pas d'argent. Maintenant, il est devenu très riche. Et bien, normalement, avec la responsabilité prospective, cette forme de responsabilité, il serait responsable en tant que riche de ceux qui sont plus pauvres et devrait donc contribuer à les aider à s'en sortir. Cette forme de responsabilité est très bien développée chez Jonas, Ricoeur, Lévinas, et autrefois les gens étaient éduqués dans ce système-là. Et il y a aussi une autre approche, c'est un côté d'innovation qui existe à partir de toutes ces institutions. Et c'est cette forme d'élargissement de l'approche des capacités qui permettrait d'aller vers un cadre théorique
qui articulerait l'économie solidaire avec les systèmes économiques. Voilà, c'est ce que je pourrais dire. Merci. Et je ne vais pas encore terminer, Jean de Munk. Vous avez déjà eu beaucoup de temps pour expliquer, mais peut-être dans 2 minutes ce que vous avez fait depuis un an. Bien, alors, en 1 minute, non, j'ai quand même travaillé. Hein. Donc, nous avons publié un livre, en fait, avec 3 collègues, Isabelle Ferreras, Claude Didry et Annette Jobert, sur le renouvellement de l'idée de démocratie délibérative en Europe. C'est une collection d'essais qui a été inspirée par les capacités, inspired by capabilities, mais pas seulement centré sur les capacités. Et nous avons réuni quelques, disons, social scientists européens relativement connus, Dominique Méda, Günther Schmidt du côté allemand, Simon Dekin du côté anglais, Joel Rogers du côté américain, pour discuter du renouvellement des perspectives d'une démocratie sociale, du point de vue démocratique. Et ça donne une collection d'articles. Je peux faire circuler tout à l'heure le livre, si j'en ai un exemplaire avec moi, qui est intéressante parce que, au fond, il y a 2 débats qui sont mêlés. Le premier, c'est comment est-ce qu'on concilie le dialogue civil et le dialogue social. Ce qui est un débat, enfin, on considère toujours que ça va de soi, mais ce n'est pas du tout de soi. Justement, enfin, la société civile, c'est pas les partenaires sociaux traditionnels, et donc comment est-ce qu'on concilie les perspectives de la société civile et du dialogue social traditionnel. Et ça, c'est le premier débat, mais le deuxième débat, c'est l'intégration des préoccupations traditionnelles en matière d'emploi, de travail, donc work, employment, social security, avec des préoccupations en matière d'environnement et de dépassement du productivisme. Ce qui est une question tout à fait clé pour, si on veut dépasser la division entre les partenaires sociaux actuels et justement les mouvements sociaux dont on parlait tout à l'heure. Donc ça, c'est un livre qui a abouti, enfin je vais le faire circuler si vous voulez. Et puis alors deuxièmement, il y a des projets de recherche qui ont été lancés et notamment une des choses qui nous intéresse, c'est le rapport entre les droits, la légalité et les capacités. On sait que un instrument de l'action publique, c'est de distribuer des droits, social rights. En quoi est-ce que ces droits créent des capacités ou non? Voilà une question qui ne va pas de soi du tout. Il y a une théorie du droit qui est esquissée chez Amartya Sen à travers le texte qu'il a publié dans Philosophy and Public Affairs sur Human Rights, qui est un texte que je vous conseille, qui est un très bon texte de fond sur les droits de l'homme. Mais en quoi est-ce que la légalisation des droits est un bon instrument ou non de politique sociale? Et un des projets que nous sommes en train d'élaborer, c'est le rapport entre ces droits sociaux et les relations que nous appelons proches, donc relations familiales, relations d'aidants, close relationships. On constate que puisqu'on constate que très souvent les dispositifs de droits sociaux rentrent en contradiction avec le maintien de de liens familiaux ou de liens de proximité forts. Et notamment, c'est dû au fait probablement que encore aujourd'hui, dans le droit social, il y a une certaine conception de la famille assez traditionnelle, qui ne rencontrent pas les nouvelles conditions de vie, soit parce qu'il y a des familles recomposées, soit parce qu'il y a des femmes seules avec enfants, ou des hommes seuls avec enfants, soit parce que l'on se trouve devant des schémas familiaux
de solidarité familiale culturellement, ethniquement différente dans le monde immigré. Et ça pose d'énormes problèmes, puisque c'est la question des solidarités familiales et du présupposé des solidarités familiales qui est questionné par ces réalités. Et donc, est-ce que les capacités, de nouveau, c'est un bon instrument pour analyser ces situations extrêmement complexes. Aujourd'hui, voilà la question. En ik ga het laatste woord geven. Je had ook het laatste bijdrage in het boek. Dat was wel een verwachting natuurlijk, Walter. Dat je ook weer het laatste mag komen. Om ook heel kort toch nog even iets te zeggen. Ja? Ik zal heel kort zijn, omdat ik voel mij heel verveeld om hier te staan. Mensen die hier waren tijdens het colloquium hebben gehoord dat ik toen gezegd heb dat ik geen expert ben in dit soort zaken. De mensen die daar zitten werken daar dagelijks mee. Met mijn dagelijks werk heeft dit echt niks te maken. Het zijn dingen die ik gelezen heb lang terug. En waar ik probeer nu en dan wat toch nog altijd over na te denken. Dus ik ga echt heel kort zijn. Maar misschien zijn er 2 punten, omdat ik heb daar ook niks mee gedaan. Mijn dagelijks werk, ik probeer onderzoek te doen over de manier waarop dat jongeren de overgang van school naar werk maken. En kijken naar de manier waarop dat vaardigheden, skills en zo opgebouwd worden in de loopbaan. En daar is een duidelijke band naar onderwijs. Maar in die literatuur komt dat helemaal niet voor. Nauwelijks. Dus het zou interessant zijn om daar te kunnen over nadenken, maar in mijn dagelijks onderzoekswerk is dat werk iets wat echt niet van pas komt. Maar misschien is het wel goed om in 2 minuten nog 2 dingen die mij opgevallen zijn in de discussies daarnet naar voren te halen. Ik denk als je het begin, zoals ik begrepen heb wat de vraag was vanuit de arbeidersbeweging, is van: kan dit soort kader nu gebruikt worden om een soort maatschappijproject op te bouwen? Of de kern te zijn van een maatschappijproject? En ik denk dat als je nadenkt over maatschappijprojecten, dat er feitelijk 2 belangrijke zaken zijn die elk maatschappijproject moet bevatten. Aan de ene kant een theorie over hoe dat de wereld werkt. Dus een soort, zeg maar, analysekader in de positief wetenschappelijke zin van het woord. Je moet weten hoe dat de wereld werkt. En pas dan kan je feitelijk op een goede manier actie voeren om die weer te verbeteren. Daarnaast heb je een theorie nodig, denk ik, over wat ik feitelijk altijd noem iets zegt over de preferentieordening van de dictator. Van welk soort voorkeuren hebben wij van hoe dat die wereld er moet uitzien? Welke ordening brengen wij aan in de waarden die we hebben? En die waarden zijn zeer divers. Dat is er niet één. En in die zin heb ik het altijd moeilijk gehad met het feit dat je op ongelijkheid mikte. Ongelijkheid is op zichzelf, maar je zit dan direct bij een theorie van rechtvaardigheid. En dan vraag je mij af, je hebt een ethiek van rechtvaardigheid, maar waar is een ethiek van zorg? En ik denk als je bijvoorbeeld, en dat is een van de punten die ik, een van de 2 of 3 punten die ik naar voren wil halen, verantwoordelijkheid is een notie die heel de tijd rondgedwaald heeft in de discussies daar straks. Nu, ik denk als je nadenkt over verantwoordelijkheid, dat je een andere notie van verantwoordelijkheid hebt wanneer je nadenkt vanuit een ethiek van zorg dan vanuit een ethiek van rechtvaardigheid. Een heel andere notie van verantwoordelijkheid. En dat is denk ik een punt waar heel erg hard moet over nagedacht worden. Zeker in een tijdvak waarin dat, zoals Christel goed heeft aangegeven, zeker in Vlaanderen, die notie van voor wat hoort wat. En liefst moet je eerst iets geven voordat je iets krijgt. Waarin dat die feitelijk heel sterk opgang maakt. Ik vond gisteren in een boekhandel in Brussel een heel mooi nieuw boekje van, waar een voorwoord in staat van Robert Castel. En in dat voorwoord probeert Robert Castel uit te leggen dat we echt op een tijdvak zitten waar men een overgang maakt van een notie van solidariteit die zit in die soort wederzijdse verantwoordelijkheid naar een notie van solidariteit volledig gebouwd op basis van individuele geven en nemen aan elkaar. En waar dat je feitelijk uit de maatschappij valt wanneer dat je dat niet kan doen. Dus dat is één punt, denk ik, wat heel belangrijk is. Nadenken vanuit die notie van capabilities, van met wat kan je dat verbinden? Maar er is ook, denk ik, heel belangrijk om na te denken over
kan je vanuit die notie er een luik aanbouwen dat die theorie van de wereld, hè, hoe dat de wereld werkt, want dat mis ik. Hè. Ik heb in mijn bijdrage of in de reflecties die ik gegeven heb op het einde van het vorige, een jaar geleden, gezegd van ja, voor mij die notie entitlement is iets van waar je zou kunnen vertrekken, denk ik. Maar je moet ze dan wel koppelen aan het soort. Niet alleen de notie entitlement, maar ook aan een theorie van hoe dat de wereld werkt. Hè. En moet je kiezen, denk ik, in welk soort economische theorie gebruik je. Hè. Nu, als je Sen zelf leest, dan zie je dat dat niet neoclassiek kan zijn. Hè. Er is daar veel te veel Keynesiaans in een aantal van de opmerkingen die hij maakt over de economische crisis, als je de stukjes in de New York Review of Books en zo leest. Maar daar is toch een duidelijke keuze te maken. Dus dat is één punt. Een ander punt is, men heeft is verschillende keren het woord diplomatieke taal gevallen. Een van de voordelen heeft Ingrid gezegd, en dat is herhaald, van Sen heeft een diplomatieke taal en dat maakt het mogelijk om met tegenstanders te praten. Dat is één punt. Hè. Dus ik denk, Sen is altijd heel beleefd ook als persoon. Hè. Je zal met Sen weinig ruzie kunnen maken, denk ik. Hè. De manier waarop dat hij zijn tegenstanders bejegent in de meeste stukken waar hij analytisch is, altijd zeer voorkomend. Maar ik denk dat er een diepere grond is die je daar moet. Als ik in de laatste regels van mijn bijdrage gezegd heb van ik denk dat het een voordeel is dat je feitelijk een taal hanteert, of dat je een theorie hebt, waardoor je op bepaalde punten met tegenstanders feitelijk eenzelfde waarde of zelfde aanvoelen hebt, is dat belangrijk omdat je dan alleen sociale contracten kan sluiten. Je gaat nooit een sociaal contract sluiten met groepen waar je feitelijk het volledig mee oneens bent. Of waar je helemaal geen begrip voor kan opbrengen. En ik denk dat een van de belangrijke dingen die Sen laat zien, is dat er inderdaad, Sen heeft een grondstroom, denk ik, in die notie capability, die feitelijk niet zo heel ver ligt dan wat men bij libertariërs vindt. Dan wat men bij echte liberalen vindt. En in die zin vind ik dat men tegenwoordig heel veel van de politieke ontwikkelingen die te maken hebben met dit meer discours dat de mensen feitelijk verantwoordelijk stelt voor hun eigen daden, puur bij liberalisme ligt, vind ik feitelijk fout. Ik denk dat daar een zeer conservatieve ondergrond in zit. Als je mensen zoals de Engelsman Dalrymple leest, dat zijn geen liberalen. Dat is een puur conservatieve reactie die feitelijk een heel andere is. Dus ik denk dat het belangrijk is om die zaken aan elkaar te houden. En dan een laatste puntje. Wat mij opgevallen is in het verhaal dat u vertelde. Ik denk dat het echt belangrijk is inderdaad om te kijken naar die sociale beweging. Maar ik was een beetje verrast om de term nieuwe sociale beweging te horen noemen voor de groepen die ontstaan zijn na het jaar 2000. Ik heb zelf ooit mij daar een beetje mee bezig gehouden. Artikeltjes geschreven over de nieuwe sociale beweging, maar dat was in het jaar 78. En dus ik denk dat we op een of andere manier moeten kijken wat is eigenlijk het verschil tussen die nieuwe sociale bewegingen. En dan denk ik inderdaad aan de vrouwbeweging, aan de homobeweging en consumentenbeweging en wat daarna gekomen is. En dus ik denk dat er feitelijk nog een fase is daarna die belangrijk is om daarover na te denken. En wat mij ook opviel, ik heb ooit wel een paar jaren versleten met het lezen van boeken over de periode van zeg maar begin van de 19e eeuw. Van de 20e eeuw. En het einde van de 19e eeuw. En de bewegingen die toen ontstonden. En feitelijk als je kijkt naar dat subjectief element, dat individualistisch element, het zeer brede spectrum van vragen die gesteld worden, ik heb de indruk dat dat bij het begin van de arbeidersbeweging ook zo was. Je had toen ook consumentenbeweging feitelijk in de grond, vandaar de coöperatieven. Je had toen feitelijk ook erg veel nadruk op individuele vrijheid. Ook subjectieve rechten. Uiteraard, dat is denk ik gekanaliseerd door de institutionalisering daarvan. Maar het zou boeiend zijn een keer om te vergelijken in welke mate dat wat u vindt bij de nieuwe sociale bewegingen nu aan aanvoelen, of dat echt zo, wat het echte verandering is ten aanzien van wat er vroeger met de arbeidersbeweging ontstaan is in de tijd van de vroege industrialisering. Bon, dat was het. Dank u.